Hier als 3 kilometer buis hing het er efter deze baggerzoeger om. Om de Jeslemer en Verweterveert uit de bagger in. Wij zijn van zeg maar oktober bezig, september, oktober. Voor die tijd worden die depots eerst online. Dat wordt les in de droge periode. En oktober hebben we begonnen en dat zal ongeveer tot maart doorgaan. En dan zullen we in principe de depots ontmantelen. Dan gaat het beter eraan. En dan moet die depot weer geschikt maken worden voor de agrariër. De baggerboot kan ongeveer 80 meter dijs dwan. Het traject wat baggeren worden maat is zo'n kilometer lang. De 14 boppendokkum kunnen wel een opfrisbeurt broeken. Nou, het is al heel veel jaren dat de UGIP is, dus nu is het moment. En we kunnen ook nog mooi werk combineren met een gemeentelijk object. Wat we van doen is de wetterende navoer van de dorpen naar de Dokkumerieën. En uiteindelijk moet dat gegarandeerd blijven, zodat we geen wetteroorlijst hebben. De slip wordt opslaan in 2 depots bij Woenswerd. In totaal binnen de depots lieken groot als Alve voetbalvelden. Daar wordt de bagger eerst droegen. En die droege bagger is handig voor het boerenland, maar ook voor het wetterschip zelfs. Dit is sowieso efficiënt, want dit is echt een project werk met werk. Want we zullen die bagger straks uit indroegen in zijn broeken van de zeedieken, bij Kohol waarschijnlijk. Dus het is vrij duurzaam, waar die depots onder transportdieken dat ze direct afvoerd worden kunnen. En de zeedieken hebben wel 1 miljoen kuub nodig om straks hun werk te maken dat de dijkversterking weer op orde is. Voor de gemeente Noord-Friesland is het uitbaggeren voor het dagelijks ook een kans voor het bevaarbaar maken van de veerten. Die ideeën zijn er eigenlijk al heel lang. Hè. 24 jaar geleden waren er al plannen om iets te doen met deze veert. De gemeente Verwetteren weer toen, die had er al eens bregen vervangen op hegen of worthellen en wat steigers online. Alleen de baggering is er nooit van komen. En nu is het eigenlijk het moment dat we naar baggeren kennen, dus dan kun je ervaren en dan is het door de meesten in het gebied om daar nog iets mee te doen.